De jeugdsport kennismakingsdagen komen er weer aan. Daarom werden de JSK-boekjes vrijdag uitgereikt op basisschool De Klipboom. Sander Brugmans legt uit. Er staan voor dit jaar 29 verenigingen, sportverenigingen in. Het zijn er 30. Eén vereniging was iets misgegaan, de hockeyclub. Dus die doen ook mee, staat wel op de site straks. Wat wij belangrijk vinden is dat het een kanaal is, een middel om alle sportverenigingen de kans te bieden om via het uitdelen van de boekjes op de scholen kinderen te enthousiasmeren voor hun sport bij de vereniging. Een eerste kennismaking wellicht en wie weet wel een keuze voor de sport voor hun leven. Ons hoofddoel is niet om elk kind in de gemeente Venray lid te maken van een vereniging, maar uiteindelijk door middel van proeven en ontdekken hun talenten te vinden. Nou, dat kan een sport zijn, kan ook wat anders zijn. Maar de JSK, de Jeugdsport Kennismakingsdagen, is in ieder geval een goed middel om te kijken welke sport eventueel bij je past. Er staat ook bijvoorbeeld de scouting, staat er ook in, zag ik. Is het ook het doel op het breder te trekken uiteindelijk? Dat is een hele mooie vraag. Ja, daar hebben we wel plannen over. Dat staat ook in het boekje. We hebben contact gezocht met Cultura Venray, onder andere. We werken al nou samen met Venray Beweegt, uiteraard, vanuit de gemeente Venray. En om te kijken met Cultura Venray om ook cultuuraanbieders in dit programma mee te gaan nemen. Dus dat het een breder programma wordt dan sport alleen. En dan zou het zomaar de jeugdsport- en cultuurkennismakingsdagen kunnen heten. Wethouder Anne Thiele vertelt over het belang van sporten en verenigingen. Ja, heel belangrijk. En je ziet ook zeker in sportverenigingen dat ze ook leren inderdaad met elkaar samen te sporten, maar ook samen in beweging te blijven. En je ziet gewoon dat ze er enthousiast van worden. Want er vertelde ook een jongetje van ja, maar eigenlijk sport ik al elke dag, want ik ga gewoon op het voetbalveldje in de wijk gewoon ook voetballen. Dat is ook een vorm van sport. De boekjes zijn goed ontvangen door de leerlingen van groep 4. Ja, heel goed. Ze waren heel enthousiast. Ze konden niet wachten totdat ze het boekje hadden en toen ze het eenmaal hadden. Volgens mij zijn ze nog steeds aan het bladeren. Nou ja, ik denk als je dit inderdaad in elke klas op elke school in de gemeente Venray zou doen, dat we nog meer inschrijvingen krijgen dan we nu krijgen. Het gaat altijd goed. Er zijn honderden kinderen die elk jaar meedoen. Maar eigenlijk zou elk kind gewoon minimaal 1 keer iets moeten proberen om te kijken wat hij of zij erg leuk vindt. De boekjes zijn te bekijken op jsk-venray.nl.